In het zesde leerjaar zingen ze al uit volle borst mee met Release Me. De meningen van de leerlingen over het nummer lopen wat uiteen. Ik vond het een heel mooi nummer. Ik vond ook vooral de piano mooi, omdat ik speel zelf piano en ik vond dat dat heel mooi was gedaan. Ik vond het niet zo goed, ik vond het een beetje traag. Ik vond Luca wel goed, omdat ze zo... Ja, dat past zo, haar stem past zo goed bij een liedje. Zo. Die kan dat zo heel mooi daarop zingen. Ook Luca, de zangeres van Hooverphonic, vindt dat het nummer perfect is voor haar. Ik ben er heel blij mee. Het is echt iets, ik vind ook, kan dat zeggen, een zangeres die moet alle stijlen natuurlijk aankunnen. Maar trage nummers en emotionele nummers, dat is toch iets wat mij het beste ligt. En als je je daar het meest kunt inleven, dan gaat dat ook een betere performance zijn. En dat is met deze lied het geval. Of Luca en Hooverphonic met Release Me ook het Eurovisie Songfestival zullen winnen, weten we pas op 16 mei. In de Twijg schatten de meeste leerlingen de kansen hoog in. Ik heb er wel vertrouwen in dat ze het kan winnen. Ik denk niet dat ze gaan winnen. Ik denk dat België dit jaar echt nog wel eens gaat winnen. We willen vooral een goede performance neerzetten. En dan zien we wel hoe ver we geraken. Hallo, de video heb je al bekeken? Dikke merci en nu de video nog liken. Ja, daar beneden zo. Ja, en hier vind je nog veel meer video's. Abonneer je snel op ons kanaal om niets van Karrewiet te missen.